Die klootzak van Verkoot, ik wist dat! Het kwam vanwege de bipolaire opvoeding. Je kunt wel zeggen, dat had ik niet moeten zeggen, maar je moet het niet zeggen als je eigenlijk wilt zeggen dat je niks te zeggen hebt en dus maar wat zegt. En ik rijd en hij heeft mij in de gaten, die lul. En dan merk ze op een gegeven moment dat ik erachteraan loop en dan hoor je... Ik heb die hele avond uit het slop getrokken, zoals een leraar natuurkunde moet zijn. He? Oh, u bent leraar natuurkunde? Oh. Vervuld van liefde kijk ik toe, daar zit mijn vader met mijn kind. Maar dat zei ik natuurlijk allemaal niet, daar ben ik veel te laf voor. Dus die zak hangt hier. En hij kijkt zo naar achter op zijn weekamps, weet je wel, in een soort windmachine. Trouwens, terugvlogen we gewoon naar staanplaatsen, want ik had alleen maar geld voor... Op het laatst leek het zelf of ik, Casper van Koten, met dat okergele colbertje zat in te spreken. Dankjewel.